er even op alsof carnaval maandagavond al was losgebarsten. Maar het was gewoon de presentatie van de eerste Frits van 2011. Met op de cover Pieter van de Hogeband. Eindelijk op de cover van Frits. Ja, dit is het mooiste moment in mijn leven. Dit is, ik droom hiervan als... zonder flauwekul. Het was een keer wat anders. En je moet ook nooit verloochenen waar je vandaan komt. Ik kom hier vandaan. Dit is mijn stad en ik vind ook dit blad hoort ook bij deze omgeving. En dan vind ik het gewoon leuk dat ze elke keer voor hebben gekozen om dan mij in het zonnetje te zetten. Ik vond wel die heel serieus keek. Ja, en daarom zeiden ze ook tegen mij van op zo'n foto, zo kennen we je niet. Ja, dat klopt. Meestal sta ik er toch wel vaak lachend op, ja. Heel mooi. Ja, nou ja, en nu een keer een serieuze foto. De dames en heren in carnavalskledij zagen er dan wel mooi uit. In deze Frits staat een heel verhaal over carnavalsoutfits. Echt los kwamen de carnavalisten nog niet. Ondanks dat hij niet verkleed was, had Pieter wel trek in de carnaval. Ik heb wel weer zin in de carnaval, ja. Ja, hoe ga je verkleed? Ja, daar ben ik nog niet helemaal over uit, maar... Mijn broek? Nee. Ik zat er meer naar te denken, omdat ik toevallig... heb ik met mijn reclame de gouden lookie gewonnen. Misschien is het handig om nou eens een keer als lookie te gaan, maar daar ben ik nog niet helemaal over uit. Ja, ik heb wel af te vragen, want je hebt inderdaad gewonnen, maar was je een echt zo'n slechte voetballer vroeger? Ja, ik was echt een waardeloze voetballer, dramatisch slecht. En dat heeft er wel voor gezorgd dat ik er wel achter kwam waar ik wel goed in was. Frits is sinds deze week ook online te vinden. Ga naar frits.nl en bezoek de website van de Eindhovense Glossie.